even kijken, of we gaan even een uitstapje maken naar Handelingen 2. Waar de Heer Jezus was net, of hij was opgestaan, maar vlak voordat hij naar de hemel ging, had hij tegen zijn volgelingen gezegd: blijf in Jeruzalem en wacht totdat je de kracht van de Heilige Geest krijgt. Nou, en dat gebeurde ruim een week later op de volgende manier. Het was op dat moment het Pinksterfeest of het oogstfeest. En voor dat feest waren vanaf de hele wereld waren mensen naar Jeruzalem gekomen. En de volgelingen van Jezus waren op de dag van het feest allemaal bij elkaar in één huis. En terwijl ze zo bij elkaar zaten, was daar opeens een geluid als van wind die overal vandaan leek te komen. En iets wat leek op vuur verspreidde zich door de ruimte en zette zich boven ieder van hen. En op dat moment werd iedereen vervuld van een blijdschap die ze nog nooit eerder gekend hadden. En ze kregen een moed die ze daarvoor niet hadden. En een verlangen om God te prijzen als nooit tevoren. En allemaal begonnen ze dwars door elkaar heen God te loven en te prijzen. Het vreemde is dat ze dat deden met woorden die ze zelf helemaal niet verstonden. Want God gaf hun op dat moment te spreken in talen die ze zelf helemaal niet kenden. Maar die woorden van blijdschap, die bleven maar naar buiten tuimelen. Nou, dat alles bij elkaar maakte een aardig lawaai, zoals je kunt voorstellen. Dus al gauw kwamen er mensen aanlopen om te kijken, wat is hier nou aan de hand? Nou, ik had al gezegd dat er een feest was en dat er dus veel mensen vanuit de hele wereld waren. Dus ook onder die menigte die zich daar verzamelde, waren allemaal mensen uit het buitenland. Maar het vreemde was dat iedereen, wie er ook maar was, die hoorde die volgelingen van Jezus spreken in zijn of haar eigen taal. Hoe kan dat nou? Zeiden ze tegen elkaar. Dit zijn toch mensen van hier? Maar ze spreken mijn taal. Ik kan ze helemaal verstaan. Het is mijn eigen dialect. Ik hoor ze vertellen wat voor geweldige dingen God heeft gedaan. En iedereen was stom verbaasd. U weet hoe het verhaal verder gaat. Wij stoppen hier even. Want we houden het hierbij, bij dit gedeelte. Maar we praten er even over. Wat gebeurt hier? Wat is er hier voor iets bijzonders aan de hand op dit moment? Gewoon maar even in stapjes. Ze zijn de volgelingen van Jezus zijn bij elkaar. En wat gebeurt er in die kamer waar ze dan met elkaar zijn? Ja? De uitstorting van de Heilige Geest. En hoe openbaarde zich dat? Wat zei u? Nou ja, die verschillende talen. Ja. Dat valt meteen. Ja, er gebeurde opeens van alles. Wind en vuur. En toen gingen ze andere talen spreken. Nou, dus er vindt hier een wonder plaats. We hebben hier de uitstorting van de Heilige Geest. En dat gaat gepaard met een wonder van taal. En waarom zou dat nou dit wonder zijn? Waarom nou niet opeens dat alle zieke mensen in de straat beter werden of graven open gingen? Waarom nou dit wonder? Enig idee, waarom? Dat is Gods almacht, hè? Je kan natuurlijk ook de Babel, al die talen waren vanuit ingeslagen. Dat was dus een toren naar Babel gebouwd. Dus als je dat toch even vertaalt naar dit, dan is God ook de macht om je één taal te geven. Tuurlijk, ja. Maar waarom zou hij dat doen op dit moment? Waarom zou hij dit specifieke wonder kiezen op dit moment, denkt u? Omdat de bedoeling was dat het evangelie naar buiten zou gaan. Niet alleen in het
Hebreeuws of de taal die daar gesproken werd, maar dat het naar buiten zou gaan, naar alle landen. Ja. Dus alle talen, dat was de bedoeling. Ja. Dat is een teken dat de bedoeling is. Ja, he? Ja. Ja. En wat zo grappig is, dat het eigenlijk een beetje een overbodig wonder is. Want die mensen die daar kwamen, die spraken heus allemaal wel Aramees of Grieks. Ze hadden vast wel met elkaar kunnen praten. En als de discipelen daar in het Aramees hadden gesproken, dan hadden ze waarschijnlijk de meerderheid het ook wel verstaan. Die mensen kwamen allemaal, waren allemaal van het Romeinse Rijk, er was een voertaal. Maar toch kiest God er op dat moment voor om mensen in hun eigen dialect aan te spreken. Als wij in het buitenland zijn, als ik ergens in het buitenland ben en ik hoor iemand Amsterdams praten, dan denk ik, hé, dat is ook grappig. Als je je eigen dialect hoort, wat zegt dat? Als jullie in het buitenland zijn en je voelt iemand, je hoort iemand Nederlands praten en zelfs nog iemand dat je denkt, oh, dat lijkt wel uit het Veen. Wat denk je dan? Verbinding. Verbinding, ja. Ja. Het verstaat elkaar. Ja. En ik denk dat het ook zo is dat hier staat dat zij hoorden in hun eigen taal de grote daden van God spreken. Ja. Ze profiteerden eigenlijk in hun dialect hoe gaat het oppassen. Ja, ja. Ja. En nou, wat ik denk dat God hier laat zien is hoe ontzettend belangrijk ieder mens voor hem is. Dat hij de moeite wil doen om de eigen taal van mensen te spreken. Ook al kunnen ze misschien wel Grieks of Aramees. Net zoals een heleboel mensen op de wereld kunnen misschien Engels. Of in het land waar wij werken kunnen een heleboel mensen Hindi. Maar toch geloven we dat God zegt, ja, maar ik wil met jou praten in je eigen dialect. Want jij bent zo belangrijk voor mij. En ik wil jou kennen en ik wil met jou praten. Net zoals je thuis met je familie praat. En dat is misschien wel een van de redenen waarom God hier dat Pinksterfeest vergezeld doet gaan van het wonder van talen. Nou, we gaan nog een heleboel over talen verder praten deze avond. Even over het proces, gaan we niet heel uitgebreid over hebben. Er is wel een beetje een omslag gaande, dus ik zal eerst even vertellen hoe het een beetje was. Ook toen wij bijvoorbeeld 25 jaar geleden begonnen. Dan identificeer je een taal, je gaat de taal leren, je gaat de taal analyseren. Dat is een beetje wat we net deden met dat husselen van de zin, hè, van hoe zit zo'n taal in elkaar. Je mobiliseert mensen uit de gemeenschap die mee kunnen gaan helpen. Je gaat ze trainen, je gaat dan vertalen. Dat wordt gecheckt door een consulent en dan wordt het gepubliceerd. Dat is eigenlijk een beetje het traject. Daar werd zo'n 15 à 25 jaar over gedaan om een nieuw testament voor elkaar te krijgen. Dat is een beetje hoe het gegaan is en hoe er nog steeds wel veel projecten zijn. Maar we proberen om het een beetje anders te gaan doen. Om veel meer de gemeenschappen zelf bij het Bijbelvertaalwerk te betrekken. De opleiding gaat wat omhoog. Er zijn ook meer christenen in de meeste gemeenschappen. Dus dan probeer je te verkennen, te mobiliseren van welke gemeenschappen zijn er aan toe. Zijn er klaar voor om mee te helpen met vertaalwerk. Je clustert ze. Je probeert groepen bij elkaar te krijgen die samen kunnen werken. Het trainen en gebruiken, zoals ze bij een eerste workshop gaan ze al vertaalwerk doen, gaan ze gelijk gebruiken in een gemeenschap in plaats van dat je na 15 jaar met een Bijbel komt. Je gaat Bijbelverhalen vertellen, je gaat vertalen weer, je gaat het weer gebruiken en dat gebruiken en checken gaat samen op. Dus in plaats van zo'n lineair proces wat het hier is, gaat het veel meer door elkaar heen, want we hebben gemerkt dat anders soms de Bijbel niet gebruikt wordt. En er wordt nog steeds gecheckt om te zorgen dat met consulenten, om te zorgen dat het ook echt een goede vertaling is. Daar gaan we het straks nog meer over hebben. En publiceren gebeurt dan ook. En echt het gebruik hoort nog helemaal bij het hele proces. Dus dat is even die processen die daar gaande zijn. Daar kunnen we nog wat meer over vertellen als u straks vragen hebt aan het eind. Maar dat is even in een notendop wat die processen zijn. Ja. Nou, er zijn een aantal belangrijke fundamenten bij het Bijbelvertalen van waar moeten we nou rekening mee houden. We zijn met het woord van God bezig, het is een hele verantwoordelijkheid. En er zijn een aantal principes van wat maakt nou een goede Bijbelvertaling.
laat ze me allemaal zien. Of ga maar gewoon door. Ja. Hele kleine lettertjes. Maar een belangrijk principe is dat een vertaling natuurlijk klinkt. Het moet zo klinken alsof het inderdaad je eigen taal is. Het moet niet klinken alsof het vertaald is en stokkerig. Het moet duidelijk zijn. Dat je het kan begrijpen. Niet vreselijk na hoeft te denken over elke zin. Wat staat hier nou? Het moet accuraat zijn. Het moet kloppen aan de grondtekst. Het moet mooi klinken. Als ik iemand dat hier noemde, hè? Ja. Toen met de introductie. Een heleboel van deze dingen komen terug in dingen die u allemaal gezegd heeft. Wat u belangrijk vond in de Bijbel. Dat het duidelijk is, dat het mooi klinkt. Aanvaardbaar is ook een criterium. Want zegt dat je een bepaalde vertaling maakt in een bepaalde stijl. Maar de kerk wil juist een hele andere stijl. De kerk waarmee je samenwerkt. Dan gaat niemand het gebruiken. Het kan bijvoorbeeld gaan om de keuze van woorden. Van welke woorden, hoe vertaal je woorden op een bepaalde manier. Als de gemeenschap in een bepaald gebied heel graag wil dat je een bepaald woord voor God gebruikt. Terwijl de vertaling een heel ander woord voor God bedacht heeft. Dan gaat niemand die Bijbelvertaling lezen, want ze vinden het verkeerde woord. He, dus zulke soort dingen. Dus de vertaling moet ook aanvaard worden door de gemeenschap. Nou, heeft ook te maken met het volgende. Je kan een Bijbel vertalen zo letterlijk mogelijk. Nou, mensen hebben vaak een idee van een Bijbel zo letterlijk mogelijk, dat is het allerbeste. Want dat is het dichtste bij de brontaal. Maar een Bijbel die echt letterlijk woord voor woord is, die is volkomen onbegrijpelijk. Zoals u zag dat wel een beetje met dat spelletje. Nou, als we op die manier het Grieks en het Hebreeuws gingen vertalen woord voor woord, dan hadden we er helemaal niets aan. Ja. Dus het is een illusie om te denken van zo letterlijk mogelijk is altijd het beste. En zelfs de Statenvertaling, vertalers die dachten ook heel letterlijk te vertalen, die hebben toch ook keuzes moeten maken, steeds toch om dingen toch begrijpelijk te maken. Dus de echt hele letterlijk, helemaal super letterlijk vertalen bestaat eigenlijk niet. Maar je hebt natuurlijk wel een spectrum. Van zo dicht mogelijk proberen bij de grondtekst te blijven. En dan heb je wat ze noemen een dynamische vertaling. Die het juist heel erg een nadruk heeft om het vooral heel sprankelend te maken. En het moet echt super klinken alsof de taal waarin de mensen het zelf gesproken hebben. Waarin de mensen, de taal van de mensen zelf. Een voorbeeld van een dynamische vertaling is het boekvertaling. In het Engels, ik weet niet of iemand wel eens The Message iets van gezien. De Engelse vertaling, The Message, is heel erg dynamisch. Dat is soms, kan je moeilijk nog herkennen van hoe is het nou precies. Maar die probeert heel erg de essentie van alles weer te geven. Nou, en dan heb je gradaties daartussenin. En het is, je kan misschien zelf persoonlijk een voorkeur hebben voor mijn eigen Bijbellezen lees ik het liefste zo'n vertaling of zo'n vertaling. Maar eigenlijk kun je niet echt zeggen van dit is beter dan dat. Dat is toch eigenlijk niet mogelijk, want het hangt heel erg van de situatie af. En wij hebben een ontzettende voordeel dat we zoveel verschillende Bijbelvertalingen hebben. We kunnen een Bijbel in gewoon Nederlands op ons nachtkastje hebben liggen. En bij het eten een andere Bijbel lezen. En naar een Bijbelstudieavond weer een andere vertaling meenemen. En er zijn voor zoveel verschillende mogelijkheden of omstandigheden vertalingen voor ons. En als je met een vertaling bezig bent voor mensen die helemaal geen kennis hebben, geen achtergrond, dan moet je misschien wat meer naar het dynamische toe om het te proberen zo duidelijk mogelijk te maken. Dat is een beetje de keus die wij in onze vertaling gedaan hadden, waar mensen heel weinig achtergrondkennis hadden. Dus het was belangrijk dat ze het goed snapten. En daardoor is het wat minder letterlijk dan een van de staatstalen in het land zou zijn. Je hebt altijd met de cultuur te maken van mensen. Is bijvoorbeeld een stukje uit Johannes 4, als Jezus met de Samaritaanse vrouw praat.
daar komt die vrouw aan bij de put. En in Papua, wat weten die mensen over die vrouw? Het is een heks. Want ze heeft al 7 mannen, is ermee getrouwd, geen kinderen en ze is dood. Dus het is een heks. En continu als vertaler heb je te maken met culturele verschillen. Daarom, als we een stukje Bijbel vertaald hebben, wordt het elke keer weer getest met de mensen. Van, wat denken jullie dat het betekent? Waarom zegt die of dit dit? Waarom gebeurt dat? Bijvoorbeeld als Petrus na de wonderbaarlijke visvangst. Daar zit die boot vol mooie vis. En wat doet Petrus? Die knielt neer voor Jezus en zegt, ga weg van mij, een zondig mens. Ik ben een zondig mens. Waarom zegt hij dat? Nou, zegt de gemiddelde boeddhist, dat is nogal logisch. Kijk eens naar die hele schuit vol vis. Het is de moordenaar. Dus hij is een zondaar en hij heeft nu beseft dat hij een zondaar is. En Jezus roept hem weg van dat slechte, zondige bestaan als visser. Nou, niet waarschijnlijk dat Jezus dat op dat moment bedoelde. En dat Petrus dat op dat moment bedoelde te zeggen. Nou, woorden die in het Grieks en in het Hebreeuws voorkomen, die kun je niet altijd makkelijk omzetten naar een andere taal. Woorden komen soms niet voor in een andere taal. Het woord tempel kan bijvoorbeeld niet bestaan in een bepaalde taal. En wat doe je dan? Nou, een voorbeeld is bijvoorbeeld een samenstelling maken, huis van God. Of gebedshuis of aanbiddingshuis. Een probleem met tempel dat wij in Zuid-Azië hebben is, er is wel een woord voor tempel. Maar heeft een hele andere voorstelling. In Israël is natuurlijk 1 tempel, dat is de tempel van God, natuurlijk heel belangrijk. In ons land heb je op elke straathoek een tempel. En dat is soms maar zo'n klein dingetje. Of soms is het een boom. Of met een hekje eromheen. En dus daar hebben we die lastigheid. Van ja, ze hebben wel een woord voor tempel. Maar het betekent iets heel anders. Dus dan gebruiken we toch vaak ook juist, als het even kan, niet dat woord. Maar een ander woord zoals huis van God. Als een woord niet bestaat in een taal, is soms een keuze dat je een woord gaat gebruiken uit een andere taal. In Zuid-Azië wordt vaak baptisma gebruikt voor doop. Dat is natuurlijk letterlijk uit het Grieks, meer of meer baptisma. Er is geen woord voor doop. Er is een woord soms gebruiken ze onderdompeling of zo, maar heel vaak, de meeste Bijbelvertalingen hebben gewoon het woord baptisma. En wat wij bijvoorbeeld in onze vertaling deden, is we gebruikten dat woord wel in de vertaling, omdat de kerk het gebruikte. En je wil niet als mensen tot geloof komen en dan naar de kerk gaan en dan een woord gebruiken dat ze niet kennen. Dus we gebruikten het woord, maar met een uitleg erbij, een zinnetje eromheen. Dus dat uitlegde wat het precies betekende. Ja. Ja, en soms kun je een ander woord gebruiken, ik heb het net al genoemd. Een kameel door het oog van de naald kan een waterbuffel worden. En Jezus is het brood des levens. Ja, als mensen geen brood eten, dan ja, misschien rijst. Hè, of iets wat voor hun onvervangbaar voedsel is. Zulke dingen ben je dus eigenlijk continu mee bezig als vertaler. Zoeken van hoe kunnen we de cultuur aanpassen en hoe kunnen we de juiste woorden vinden voor de juiste situatie. Nog even weer dat je een woord altijd op hetzelfde woord met hetzelfde woord vertaald wordt. Dat is niet zo in Hebreeuws bait, huis. Ja, maar soms betekent het dynastie. Ja, dus dan kan je wel zeggen, nou, overal waar ik in het Hebreeuws het woord bait zie, ga ik het woord huis vertalen. Maar dan kom je met af en toe rare zin uit. Nou, nog veel duidelijker met het Griekse sarx voor vlees. Nou, dat is gewoon vlees, maar het is ook lichaam. Nou, u weet natuurlijk allemaal, de Statenvertaling en de NBV, die weten natuurlijk hoe Paulus continu vlees gebruikt. Maar als je gewoon denkt aan vlees wat bij de slager ligt,
En dan vertaal je dat letterlijk zo. En dan leest iemand die vertaling die niet weet die andere betekenissen. Die kijkt dan heel erg raar op. Wat heeft hij nou toch de hele tijd over dat slagersvlees? En dus soms moet je door context. De context bepaalt hoe je een woord soms moet vertalen. Soms is er maar één woord in het Hebreeuws of het Grieks, terwijl er een heleboel woorden zijn in de doeltaal. Nou, in het land waar wij wonen zijn ontzettend veel woorden voor familieleden. Je hebt er een ander woord voor oudere zuster, voor jongere zuster, voor oudere broer, voor jonge broer. Een heleboel woorden voor oom. De vaders oudere broer is je kaka, je vaders jongere broer is je tjatja. Je moeders broer is je mama en je moeders zusters man is je mossa. Dus wij hebben één woord oom. Maar zij hebben er vier. Ja? Ja. Nou, en of iemand, je ziet wel, of iemand jonger of ouder is, is heel belangrijk. Dus als Rut en Orpa, als Naomi tegen Orpa zegt van, ga jij niet ook met je zus mee? Dan moet de vertaler dus kiezen. Wie was de ouder? Je kan niet neutraal blijven. Je moet zeggen, oké. Je moet zeggen van, we maken een beslissing. Was Orpa of Rut ouder? Want ze moeten elkaar met die termen kunnen aanspreken of met die termen benoemd willen worden. Er is een naam voor je oudere schoondochter en een naam voor je jongere schoondochter. Ja? Dus het is belangrijk, dat ook al vertelde de Bijbel dat niet, we een keus moeten maken van, nou, we maken Orpa maar ouder. Ik geloof dat we het zo gedaan hebben. Ja. Nou, en hier krijgen we nog figuurlijke taal. Wat je natuurlijk nooit kan overbrengen naar een andere taal. De verloren schapen van Israël. Nou, in een andere taal betekent verloren een schaap is altijd een negatief woord. Dat is een dronkaard of een stumperd of een slechterik. Nou, de verloren schapen van Israël, nou, dat is dus niet zoveel soeps. He, dat geeft toch niet zoveel respect aan. De bruiloftskinderen, dat is in de Statenvertaling nog. Het is de bruiloftsgasten in de nieuwe vertaling. Maar in het Grieks is het ook bruiloftskinderen. Nou, dat betekent onwettige kinderen in sommige talen. Wat betekent het als, wie is het, Maria zingt, mijn hart springt op. Heeft ze een hartaanval? Huh? Mijn hoorn is verhoogd. Nou ja, helemaal onbegrijpelijk. Huh? Bloedgeld. Wat zou dat kunnen betekenen? Wat zou bloedgeld zijn? Wat betekent het als je iemand een slang noemt? Voor u betekent het listig persoon. Misschien betekent het voor iemand anders wel iets heel anders. Bloedgeld kun je toch ook denken aan moordenaar? Ja, u. Ja, ja, precies. Ja. Maar dat is dus figuurlijke taal. Maar bloedgeld, oké, is het vies? Is het rood? Is het nat? Wat is het? Het hoeft niet per se iets te betekenen in een andere taal. Maar woorden. Natuurlijk in het Nederlands ook. Ja, want maar wij gebruiken continu figuurlijke taal. Ja, wat ik hiermee wil laten zien is dat die figuurlijke taal, dat je die niet zomaar kunt omzetten in een andere taal. Dus dat je moet zoeken naar welk beeld werkt er wel in de andere taal. En de manier waarop ze dat dus checken, dat noemde je net al even, is dat als een Bijbelvertaling gedaan is, een gedeelte, dan wordt er iemand gezocht die niet al een christelijke achtergrond heeft. Dat noemen ze dus een uninitiated speaker, dus iemand die niet al de Bijbelse taal kent. Dan gaan ze het gedeelte aan diegene voorlezen. En dan gaan ze dus vragen, wat hoor jij nou? En daar kwam bijvoorbeeld net dat zinnetje uit van Johannes 4. Oh, dat is een heks, had ze toen gezegd. Ja, die mevrouw is heks toen. Oh, en dan ontdek je dus, oh wacht even, dit communiceert niet. Dus dat is altijd een heel belangrijke check. Het is ook altijd heel moeilijk om iemand te vinden die dus niet al die wil komen, moet zijn tijd geven, toch niet al bij de kerk hoort. Ja, dus dat is altijd moeilijk om zo iemand te vinden. Want als het iemand die wel eens bij de kerk is, nou, dan kennen ze de talen Kanaans en dan check je toch nog niet goed. Ja. Ja. Ja, en nog even dat bijvoorbeeld een slang, wij denken iemand is listig, maar een andere taalgroep denkt aan iemand die wijs is. Dus je geeft een ander. Je geeft een andere, ongemerkt, als je het woord dus letterlijk vertaalt, geef je een hele andere betekenis aan het woord.
worden als een kind de taalgroep waar ik mee werkte, die had heel erg iets van, nou, dat is geweld, dat de kinderen zijn onschuldig. En dus gaat het erom van, dan ben je weer onschuldig. Nou, waarschijnlijk niet wat Jezus bedoelde. Worden als een kind, dat heeft meer te maken met vertrouwen. Maar goed, dat is gaat een beetje wat is iets minder beeldspraak. Maar toch, van, in wat voor manier word je als een kind? Dus wat zijn de culturele dingen waar mensen aan denken als je zo'n vergelijking of zo'n beeldtaal gebruikt? Ja. Maar misschien zijn er hier eventjes vragen over. Ja, kan even. Ja.